Daar heb ik het nooit met hem over gehad, hoor. Maar zo fit als hij in 2014 was, zo fit was hij denk ik niet in 2010. Nee. En als dat zo is, dan ga ik nog een stap verder. Als hij zo fit was geweest in 2014, dan waren we wereldkampioen geworden. Welkom allemaal, of je nu kijkt of je nu luistert. Dit is WK-gangers waarin wij met een Limburger praten die een WK voetbal heeft meegemaakt. We zitten in de recreatiezaal van L1. Normaal als je de deur opengooit, dan liggen hier licht overspannen redacteuren in kaarshouding om de bloedsomloop weer goed te krijgen. Maar nu is het het decor van dit formatje. Aan deze kant Jelle Kleine, dat is het voetbalgeweten van en de redactie en onze familie, mag ik verklappen. Dat laatste mag je zeker doen. Ja. En aan deze kant zit voormalig bondscoach onder meer Bert van Marwijk. Welkom Bert, leuk dat je er bent. Ja, graag gedaan. Weer ouwe hoeren over zo'n WK, daar word je toch een keer moe van, of niet? In zo'n setting vind ik het heel erg leuk. Ja? Ja. Omdat jij lijkt me geen nostalgische man op de een of andere manier. Je bent niet zo in het verleden. Nee, dat klopt ook. Alleen op het moment dat ik ermee mee geconfronteerd word, ja, dan vind ik het wel leuk. Alleen sommige beelden, als ik die weer terug moet zien. Die hebben we niet. Dus Nee, dat ter geruststelling. Kijk je weg dan? Nee, dat niet. Nee, maar ja, dan ga je ook weer terug in de tijd. Hè, en dan denk je ook van, we waren er wel heel erg dichtbij. Wat als? Ja. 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 Maar het is ook de tijd van het jaar waar we in zitten. Hè? Zeg maar in aanloop met de voorpret Ja. die er rondom zo'n wereldkampioenschap komt kijken. Als we even helemaal teruggaan naar het begin. Jij werd in de zomer van 2008 aangesteld als bondscoach. Je was trainer van Feyenoord. Ja. Hoe ging dat in zijn werk? Nou, ik was al trainer van Feyenoord geweest van 2000 tot 2004. Zeer succesvol. En toen ben ik naar Borussia Dortmund gegaan. En toen ik daar weg was, wilde Feyenoord graag dat ik terugkwam. En toen heb ik wel in mijn contract laten zetten dat ik een ontsnappingsclausule wilde hebben voor bepaalde clubs. Maar ook voor het Nederlands elftal. Eerlijk gezegd, omdat ik die geruchten al een keer had gehoord. En dat gebeurde toen ook. Dus ja, na een jaar. Toen hadden we de beker gewonnen bij Feyenoord. Ja. Toen ben ik weer weggegaan. Toen werd ik bondscoach. Hoe hoor je die geruchten? Wordt dat dan op een borrel gepolst? Ja, of zo? zo kan je het wel stellen, ja. Ik werd gewoon aangesproken door een paar mensen van de KNVB. Van, is dat niks voor jou? Zo tussen neus en lippen door. En dan ga je er toch al rekening mee houden. Want dat zeggen ze niet voor niks. Nee, dan zit je in de pijplijn. Ja, dus ik heb daar later rekening mee gehouden. En daarom kon ik ook na 1 jaar bij Feyenoord gewoon weg. Maar als het dan zover is, zeg je dan misschien wel sneller ja dan dat de bedoeling zou kunnen zijn? Voor jezelf? Nee, weet je, daar heb je altijd al langer over nagedacht. Dat soort dingen. Ik bedoel, als je trainer bent en je bent trainer geweest van Feyenoord en van Dortmund, dan kan er altijd een keer een moment komen dat ze je vragen voor deze job. Dus daar heb je in je achterhoofd wel stiekem een beetje rekening mee gehouden. Past het ook in jouw planning, als je die al had? Nou ja, heel praktisch eigenlijk. Want ik had 3 kleinkinderen. En die waren nog heel erg klein. En ik had me altijd voorgenomen om die te zien opgroeien. En ik heb daar ook mijn hele loopbaan aan aangepast. Ik heb 1 uitstapje gemaakt nog naar HSV. En toen dacht ik van, dan kan ik me nog makkelijk naar huis komen. Dat bleek in de praktijk toch nog wel tegen te vallen, want het was 500 kilometer. Hamburg is ver, ja. 489 om precies te zijn, kilometer. En ik was daar doodongelukkig. Ik kon niet eens aangeven waarom. Maar na de eerste week al, ik kwam thuis, zei tegen mijn vrouw, het is een prachtige stad en een geweldige club, mooi stadion. Maar ik voel me daar niet op mijn gemak. En ik was eigenlijk blij dat ik weer terug was. En vanaf dat moment had ik me echt voorgenomen om nooit meer een club te trainen. Alleen bondscoach zijn. Want als je bondscoach bent,
Ja, dan ben je natuurlijk wel heel veel thuis. Dan ben je in principe maar 5, 6 momenten op jaarbasis van huis. En dan heb je ongeveer 2 wedstrijden. Dus dan ben je 5, 6 keer 2 weken weg. Daartussenin zit je wel een toernooi. Als je gekwalificeerd bent. Dat is dan de uitzondering. Maar je hebt veel meer tijd. En ik heb ook al die tijd elk weekend langs de voetbalvelden gestaan. Naar mijn kleinkinderen te kijken. Ja. En langs de tenniscourts. Om naar mijn kleindochter te kijken. En ik ben ongelooflijk blij dat ik dat gedaan heb. Ja, want het is veel waard. Dat was mij heel veel waard, ja. Ja. En nog? Ik hoor je net over die clausule praten. Triggerde me toch even. Er stond een aantal clubs en het Nederlands elftal. Ook nog andere landen. Op dat moment. Nee. Wat ik me kan herinneren, heb ik gewoon een paar clubs opgegeven. En Real Madrid. ik had niet eens de ambitie om... Ik wilde wel altijd op het hoogste niveau trainen. Maar ik heb nooit zo... dat ik opstond dat ik dacht van... Goh, ik wil graag naar Real Madrid. Ja. Of Barcelona, of weet ik veel. Of Arsenal. Dat heb ik nooit gehad. Maar ik heb wel ambitie gehad om op een heel hoog niveau te trainen. Maar kijk, toen wij het WK... Nou zeg maar, toen we de finale verloren... Toen heb ik werkelijk van iedereen het advies gekregen om te stoppen als bondscoach. Zelfs thuis. En als ik dat had gedaan op dat moment... Ja, dan was er wel interesse van, denk ik, best wel grote clubs. Alleen, ik vond het gewoon veel te leuk. En dus ik heb gezegd, nee, daar denk ik niet eens over na. Ik ga gewoon door, omdat ik het heel erg leuk vind. Ja. Maar was het argument dan, mooier dan dit wordt het ook niet bij dat Nederlands elftal? Stop daarom maar? Of? Nee, gewoon omdat ik het leuk vond. Van die anderen bedoel ik, die jou aanraden om ermee te stoppen. Na 2010. Ja, dat is allemaal van, nu is het moment om de stap te maken naar een grote club. Ja. Nou, ik vond Dortmund al een hele grote club. Die hebben ook de Champions League gewonnen. Maar ja, goed, als je dan praat over wat jullie net noemen, Real Madrid en dat soort clubs. Ja, dat is nog iets hoger. Ja. Alleen, ja, ik zei daarnet, ik heb altijd de ambitie gehad om met zo goed mogelijke spelers te werken. Maar nooit zo van, ik zou toch wel eens graag Barcelona of Real Madrid willen trainen. Ja. En bij zo'n Nederlands elftal zit je in ieder geval met de top van Nederland, die ook in die periode zeker in de top van Europa speelde. Ja, een paar jongens, niet zoveel als nu, hè. Nee, dat wordt nog wel eens vergeten. Ik weet nog goed dat toen ik voorgesteld werd als bondscoach, toen kwam er een opmerking van, je hebt helemaal niks te zoeken op het WK. Want je hebt geen keeper. Van der Sar was ermee gestopt. Stekelenburg zat op de bank bij Ajax. Ik had geen rechtsback. Ik heb toen Gregory van der Wiel als 18 of 19-jarige jongen meegenomen. Ze vonden het centrale duo, Heitinga en Matthijssen, die vonden ze te traag en te oud. En mijn linksback was helemaal te oud, want die was al 35. Giovanni van Bronckhorst. Ja. Dus ze zeiden, met zo'n verdediging kan je nooit wereldkampioen worden. Omdat ik toen had aangegeven, ik ga er alleen maar heen om wereldkampioen te worden. Omdat ik vind dat je jezelf wel onder druk moet zetten. En dat meen ik echt. Jullie ook. Als je een topprogramma wil maken, zul je jezelf onder druk moeten zetten. En je zult ook die spanning moeten voelen. En als dat niet zo is, dan lever je geen topprestatie. Je moet alleen opletten dat je die druk niet te hoog maakt. Je moet niet over het randje gaan. Nee. En dat is niet makkelijk. Maar ik heb wel vanaf dag 1 ook tegen die jongens gezegd. Luister jongens, ik ga er alleen maar heen om wereldkampioen te worden. Maar wanneer ging je er dan echt zelf in geloven? Gedurende het toernooi? Of nee, want je zegt het toch om te prikkelen? Nee, vanaf het begin. Kijk, als je er zelf niet in gelooft, en je zegt het, dat je bij wijze van spreken erin wil geloven, dan dat hebben ze zo in de gaten. Nee, ik was er echt van overtuigd. Omdat Nederland in de hele geschiedenis van het voetbal altijd bewezen heeft van toplanden te kunnen winnen.
Alleen wij moesten dat gedurende een langere periode volhouden. Ja, want als ik even naar die ploeg ga, die kwamen uit het EK van 2008. Ja. Best wel aardig goed gespeeld. De eerste ronde glansrijk door eruit tegen Rusland. Met Van Basten toen nog. Ja. Wanneer viel dan bij de groep het kwartje van dit kan? Dat weet ik niet, dat zou je aan de groep moeten vragen. Maar heb jij dat gemerkt? Ja, want ik heb... ik weet nog goed in mijn eerste bespreking met hun... Toen heb ik dat verteld. En toen zei ik ook, ja jongens... in één keer zei ik uit het niets, we hebben een missie. We gaan daarheen om wereldkampioen te worden. En na verloop van tijd las ik het gewoon terug in de interviews. Gingen ze het zelf roepen? Gingen ze het zelf roepen. Ja. Ja, toen dacht ik van, hé, ze gaan er echt in geloven. En gedurende dat toernooi merkte hij dat echt. Ja, dan ben je in de kwalificatie aan het spelen. Je wint ze allemaal, hè, al die wedstrijden. Ja, dan bestaat het besef echt, denk ik. Ja, dat werd steeds sterker. En wij gingen ook met heel veel zelfvertrouwen naar dat WK. En dat hebben ze ook uitbetaald, die jongens. Die geloven er echt in. Die kwalificatie was al heel vroeg, hè? Volgens mij in juni 2009 al. Dus zeg maar een jaar voor het eindtoernooi. Gaf dat ook rust? Of wist je eigenlijk al vrij vlot dat... Bij mij eerst een beetje onrust, want toen ik aangesteld werd, toen kwam Hans Jortsma naar me toe, toenmalige teammanager. En die zegt, we moeten naar Zuid-Afrika. Ik zeg, waarom? Wat moet ik daar zoeken? Voordat de kwalificatie begon? Ja, hij zegt om te kijken naar accommodatie. Hij zegt een hotelaccommodatie en een trainingsaccommodatie. Ik zeg, ja maar Hans, dat is de goden verzoeken. We hebben nog niet eens een kwalificatiewedstrijd gespeeld. We weten niet eens of we erheen gaan. Dat was 2 jaar van tevoren. Maar uiteindelijk heeft hij me toch weten over te halen. En ben ik gegaan. En daar had ik geen spijt van. Want toen heb ik ook echt geleerd dat voorbereiden op allerlei mogelijke manieren heel erg belangrijk is. En wij gingen daarheen. We zaten in Johannesburg. En we hadden een hotel. Waarvan ik hoorde jongens nog zeggen na wedstrijden. Als we dan 's nachts terugkwamen. Dan zaten ze of in het vliegtuig of in de bus. We zijn blij dat we weer thuis zijn. Als ze dat hotel zagen. Dus zo'n gevoel hadden ze al. En we hadden ik denk de beste trainingsaccommodatie van alle teams. In een wereldstad als Johannesburg. Op 10 minuten rijden van het hotel. Ja. Ja, dat was geweldig. Ik ben 5 keer terug geweest. In die 2 jaar. Om alleen naar de trainingsaccommodatie te kijken. Om te kijken hoe het gas Hoe ver ze onderhouden gevorderd waren. Want Ja. dat waren 3 accommodaties naast elkaar. Dat was een voetbalveld. Dat was het veruit het slechtste. Er was geloof ik een rugby en een honkbalveld of zo. Ja, toen heb ik voor, ik dacht de laatste gekozen. Omdat daar achter een goal nog een grote ruimte lag. Waar wij een warming-up konden doen. Waar ze de keepers konden trainen. Waar je positiespel kon doen. Zodat je het veld zeg maar met rust kon laten. Dus toen wij voor de eerste keer daar aankwamen. Ik zag die jongens, die wisten niet wat ze zagen. Dat veld was zo goed geprepareerd. En dat is wel ook belangrijk voor een team. Dus ja, die voorbereiding was geweldig geweest. Ja. Wat hebben jullie gedaan om dat gevoel van thuiskomen te creëren? Ik heb geen idee. Maar ik heb die jongens wel horen zeggen wat ik net zei. Dat ze zeiden, we blij dat we weer naar huis gaan. Ja. En dat huis bedoelden ze het hotel. Maar dat ligt ook aan de man achter de receptie, bij wijze van spreken. Dat Ja, is maar soort... het was een heel prettig hotel. Ja. En we hebben ook toen gekozen voor een accommodatie waar ook andere mensen waren. Moet een beetje leven zijn. Maar niet een heel druk hotel. Ja. En nou, dat voldeed aan alle eisen. Ja, want je hebt vaak, dan worden ze helemaal afgegrendeld, hè? Of ze huren een hotel af. Ja, zeker. Ja. Maar omdat je dat dan zelf niet prettig vindt? Of Nou, komt het uit de spelersraad? Hoe gaat dat? Nee, dat beslist meestal een spelersraad niet. Maar ik weet hoe voetballers zich voelen, omdat ik het zelf heb meegemaakt. Ja. En weet je, en wij, de Nederlandse mentaliteit, dat heb ik de jongens ook gezegd. Ik zeg, je moet niet verwachten dat wij, als we dadelijk alles bij elkaar met de voorbereiding erbij, 8-9 weken bovenop elkaar slip zitten, dat er nooit wat gebeurt. Ik zeg, ik weet zeker dat dat niet kan, want ik ben zelf degene die zich als eerste gaat vervelen. Dus dat gebeurt gewoon. Dat moet je ook van tevoren benoemen. En dan wordt het al voor een gedeelte geaccepteerd.
Alleen je moet wel de voorwaarden creëren dat de kans dat het gebeurt zo klein mogelijk is. Maar los van de uitstekende trainingsaccommodatie, jullie kozen er ook voor om op hoogte te gaan in een trainingskamp in Zeeveld, Oostenrijk. Ja. Daar mocht op een gegeven moment de familie bij komen. Waren dat soort dingen allemaal zaken die meehielpen in dat gevoel? Ja, maar weet je, ik, toen we het al over hadden, zei ik gelijk ja. Zo, dat is hartstikke leuk, die familie. Dan, maar dat is helemaal niet zo iets bijzonders, vind ik. Want ja, ik zou me niet voor kunnen stellen dat je, als je in Nederland geboren bent, je kent de Nederlandse mentaliteit, dat je daar nee tegen zegt. Want die jongen, die kinderen liepen daar rond, we hebben met z'n allen gevoetbald. Ze stonden bij de training te kijken. En we werden helemaal niet afgeleid of zo. En bij elke wedstrijd, na de wedstrijd mocht de familie in het hotel. En dan de dag daarna, dan bleven ze in het hotel. Dan ontbijten we samen en lunchen we samen. En daarna ging de familie weer weg. Er werd heel goed voor gezorgd trouwens. Dus dat was allemaal perfect geregeld. En had iedereen de tijd om even weg te zijn, misschien ook uit dat, Ja. uit die voetbalbubbel? Ja, zeker. Maar Bert, we zaten toen ook, 2010, hè, was toch een beetje het begin van de social media jaren, zeg maar. Dat Facebook en zo, dat kwam in die periode een beetje op allemaal. Had je daar dan al een soort van beleid op? Ja, je had toch ook, ik noemde toen de tijd Wesley Sneijder met Jolante. Dat was ook een vrouw die in de aandacht stond en daar misschien wel een rol ging pakken. Ben je daar bezorgd over geweest? Nee, want ja, als ik me daar allemaal zorgen over moet gaan maken in het begin, ja, dan die jongens merken dat. Ik heb wel meegemaakt dat Wesley bij me kwam en die zei, trainer, Jolante is onderweg. En mag ik naar haar toe? En toen moest ik zelf ook een beetje lachen. Ik zei, ja, als ik jou was, had ik het ook gevraagd. Ik zeg, alleen, dat gaat niet gebeuren. Ik zeg, maar hij was jarig. Daar, een bepaalde datum. En toen heb ik wel tegen hem gezegd, laat Jolante maar naar het hotel komen. Dan kunnen jullie hier een paar uurtjes bij elkaar zijn. En dat is het dan ook. En dat heb ik ook gedaan. Wesley Sneijder, dat is ook een van de vedettes van je elftal, hè? Van je selectie. Heeft hij dan privileges? Nee. Of had je dit bij iedereen toegestaan? Ja, bij iedereen. Ik bedoel, ik heb geen uitzonderingen gemaakt, nee. Zo Hollands ben je dan misschien wel. Nou, ik zag bijvoorbeeld Kees Jansma, onze persvoorlichter, zitten. Met een blonde vrouw. En, Goh, is dat nieuws? Dat bleek zijn dochter te zijn. En toen dacht ik helemaal van ja, ik snap dat ook wel. Ik bedoel, als mijn vrouw daar voorbij was gekomen, dan had ik ook een kop koffie met haar gedronken. En ik zou niet weten waarom een speler dat dan niet mag. Ja, je ziet dat ook als vrije tijd dan even. Ja. En je houdt dat een beetje op afstand in de gaten, kan ik me voorstellen. Ja. Of iedereen zich aan de afspraken houdt. Ja. Je had al volgens mij heel vroeg de puzzel van je elftal gelegd. Nou ja, jullie hebben het al over de kwalificatie gehad. Lag daar eigenlijk de basis los van de elementjes waar je nog naar op zoek was? Ja, maar het was voor mij vrij duidelijk, dat elftal. Het was alleen de vraag, hoe zou Gregory van der Wielen doen? En hoe zou Maarten Stekelenburg doen? Want die heb ik bij het Nederlands elftal gehaald, terwijl hij op de bank zat bij Ajax toen. Maar Maarten, dat was een geweldige keeper en die heeft ook een toptoernooi gekiept. Nou ja, Van Bronckhorst, dat stond voor mij ook vast. En eigenlijk Heitinga en Matthijs ook. Dus ja, voor mij was het duidelijk. En het middenveld, ja, de balans die was perfect daar met Nigel de Jong en Mark. En daarvoor Sneijder. Ja, en voorin was het eigenlijk ook vrij makkelijk met Kuyt, Van Persie en Robben. Dat duo de Jong van Bommel werd eigenlijk wel een cruciale factor in het hele traject, hè? Ja, maar ook in het nadeel. Want in de finale kregen ze allebei volgens mij binnen 20, 25 minuten een gele kaart. En zij speelden tegen Iniesta en Xavi. Ja, en dat waren de belangrijkste spelers van Spanje. Ja. En die bepaalden het tempo en eigenlijk ook hoe Spanje speelde. En die hadden ook ontzag voor Mark en Nigel. Alleen ja, die kregen een gele kaart. Die konden niet meer doen wat ze normaal wilden. En dat was wel een nadeel voor ons.
Ja. En dat, we komen er zo meteen ongetwijfeld nog op terug, maar kwam dat ergens vandaan, die vroege gele kaarten? In jouw optiek, nu 16 jaar dat later? kun je wel. Weet je, moet ook opletten dat je niet overal wat achter zoekt. Dat gebeurt. Misschien heeft het met spanning te maken. Ik zou het niet weten. En het kan ook zijn van, en we gaan de toon zetten. We zullen wel eens laten zien wie we zijn. En zeker jongens die op die positie spelen. En zij hadden dat al vaak genoeg gedaan. Maar ze waren allebei ook heel erg slim. Dus ze waren wel zo slim dat ze niet echt over de scheef gingen. Maar goed, in die wedstrijd had Nigel ook voor hetzelfde geld rood kunnen hebben. Ja, had gekund. Ja. Zat er tegenaan. Ja, maar toch denk ik dat hij hem zelf niet eens gezien had. Maar de overtreding op zich, daar zou je rood voor kunnen geven. Ja, we hebben het over spanning, Bert. Hoe is dat voor jou? Want je zit natuurlijk eigenlijk in je zondagse pak op die bank. Zoveel kan je ook niet meer als er 80.000 mensen lopen te schreeuwen. Nou ja, weet je, ik heb het altijd voor mezelf zoveel mogelijk. Ik heb mezelf zoveel voorbereid als dat ik ook voor elke normale wedstrijd zou doen. Maar toch is het anders. En dat heb ik ook vaak gezegd. Het belangrijke is dat we onszelf zijn. En dat is ook makkelijker gezegd dan gedaan. Dat lijkt me wel, ja. Want op het moment dat je de kleedkamer uit wil, het veld op. En Shakira staat nog midden op dat veld op te treden. Mandela staat op de middellijn. En Zuma stond in de gang in de catacombe. Ja, dat is anders. En voor spelers is dat toch ook anders. En het is belangrijk dat je jezelf bent. En wij hadden mijn spelers hadden geen ervaring met een WK-finale. Spanje, die hadden al het EK gewonnen. Dus die hadden al meer ervaring. En die hadden ook, de meeste spelers, hadden al een Champions League gewonnen. Bij mij had maar 1 speler een Champions League gewonnen, vlak voor de voorbereiding. Dat was Wesley. En 2 verliezers, dat waren Mark en Arjen. Mark won in 2006, hè? Met Barcelona ook nog. Ja, dat wel, ja. Sorry, ja. Ja. Maar ervaringen, zeg ik vaak, dat krijg je door het te ervaren. Nou ja, dat hadden wij dus niet. En je kunt wel... kijk, tegen Brazilië waren we de eerste helft ook niet onszelf. Daar heb ik me best over opgewonden. Omdat het hele traject van de eerste wedstrijd tot aan Brazilië waren we overal onszelf. En er kwam een onoverwinnelijk gevoel in dat team. Zo van, wij kunnen iedereen aan. We zijn van niemand bang. Op een goede, gezonde manier. En we spelen tegen Brazilië. En ik zie die Brazilianen voor mijn neus voorbij vliegen aan alle kanten. Ik zeg tegen Frank de Boer, ik weet niet wat ik zie. En na een half uur zei ik, het stond er 1-0 achter. Ik zeg, Frank, als met de rust nog 1-0 is, mogen we blij zijn. Dan hebben we nog een kans. Ja, en in de rust is het in ieder geval... De tweede helft stonden we in ieder geval anders op dat veld. Ja. Wat doe je dan in de rust? Ja, dat kun je nergens leren. Ik laat de spelers altijd eerst met rust. Ja. En dat ze zelf maar... dat gebeurde ook. Er vielen best wel harde woorden, dacht ik. En Wesley, die is dan degene die dat als eerste doet. En ik ben daarna binnengekomen en ik was ook boos. En de boodschap was eigenlijk van... Ja, jullie hebben nou zo vaak laten zien dat je jezelf bent. En waardoor je daardoor in staat bent tot dit soort dingen. En nu in één keer laat je dat afpakken van Brazilië. Ja, in ieder geval de tweede helft stonden we er heel anders op. Ik kan me ook herinneren dat Brazilië van de kook raakte op een gegeven moment. Hè? Die gingen echt... Het was net andersom. Ja, maar kwam dat ook door dat andere Nederlands elftal? Is jouw analyse? Ja, dat weet ik wel zeker. Ja? Want kijk, die Brazilianen die zijn van nature, hebben ook een bepaalde arrogantie over zich. En dat maakt hun ook sterk, hè? Vergis niet, en die kunnen heel goed voetballen. Maar op het moment dat ze toch een beetje uit hun normale doen zijn... Ja, die kregen ook een rode kaart. Dus dan zijn ze ook zichzelf niet meer. En bij ons groeide juist dat zelfvertrouwen. Wij werden steeds meer onszelf. Want we wonnen met 2-1, maar het had ook 4-5-1 kunnen. Ja, het was een hele schizofrene wedstrijd eigenlijk. Hè? Ja. Nou ja, en die boodschap,
die was voor mij ook belangrijk naar de finale. Die boodschap was er al in de kwalificatie en in alle andere wedstrijden. En dat ging dan mis, eerste helft tegen Brazilië. Toen dacht ik van, nou ja, dat hebben we meegemaakt. Dat in de finale zal dat niet meer gebeuren. Maar in de finale waren we ook onder de indruk van Spanje, zeker de eerste helft. En daarnaast hielp het natuurlijk niet mee wat ik net zei, dat Nigel en Mark geel hadden. En achteraf, maar ik wil geen excuses. Kijk, we hadden het voor ons een geweldig hotel. Dus alle credits naar Hans Jorisma, die het allemaal geregeld heeft. Maar hij kwam 3 dagen voor de finale bij me. En hij zegt, trainer, we moeten het hotel uit. Ik zeg, het hotel uit? Hij zegt, ja. Hij zegt, we hebben tot niet langer als nu kunnen boeken. Hij zegt, het moet echt. Toen dacht ik van, ja, hier ga ik ook geen ruzie over maken. Misschien is het wel goed. Dat we na zoveel weken even een nieuwe, frisse omgeving... Misschien werkt dat. Alleen toen we bij het hotel aankwamen, toen zag ik al dat het helemaal mis was. Want daar liepen zoveel supporters rond. Om dat hotel met een hoop lawaai. En in de hal van het hotel allemaal supporters. Die jongens hadden lastig gevallen. Dus die vluchten 1 voor 1 allemaal naar hun kamer. Die heb ik bij wijze van spreken 3 dagen niet gezien. Dus achteraf denk ik dat dat niet heeft bijgedragen aan een goede prestatie. Is dat misschien ook wat je bedoelt als je net zegt van ja, we hadden onze vastigheden, paste dat daar ook in? Dat je ergens uit je ritme wordt gehaald door externe factoren die je niet in de hand hebt. Ja. Nou ja, maar ik wist dat niet, hè? Nee, oké, maar en, je wordt er onderweg mee geconfronteerd. Met Mandela, met Shakira. Ja. Noem maar op. Ik zag het nou trouwens weer bij de Champions League finale. Het hele veld, daar lag een doek op. Ja, de killers artiesten en een pianist die daarop stond. En ik zag de jongens al in de catacombe wachten. Sommigen die waren zo aan het kijken. Ja. Dat herkende ik. En dat doet wat met je, hoor. Ook al zijn het nog zulke grote spelers. Daarom zeg ik, als je dat alles hebt meegemaakt, dan is het toch iets anders. Maar als je geconfronteerd wordt met een totale nieuwe situatie. Kijk, die jongens zijn allemaal gewend te spelen in een stadion van 60, 70, 80.000 mensen. Nou zaten er 90 bij ons. Maar het is een WK-finale en daar gebeuren toch dingen om je heen. Ja. Wees dan nog maar eens jezelf. Ja. Wat merk je in kleedkamers, in de uren eromheen? Is het stiller? Is het... Nee, daar merkte ik nog het minste. Oké. Dat was het gewoon. Zoals altijd. Ik deed ook al zoals altijd. Ik had precies hetzelfde schema. Van ontbijten, besprekingen. En op hetzelfde tijdstip dat we naar het stadion gingen. We zorgden altijd dat we ongeveer een bepaalde tijd bij het stadion waren. En dezelfde tijd in voorbereiding. En dan word je geconfronteerd met, in dit geval met Shakira. En wat er dan met die jongens gebeurt, dat kan ik ook niet beoordelen. Maar het is toch anders. Ja. Maar je ziet misschien dat jongens, even uit hun tunneltje zijn. Ja, maar ja. Kijk, het is ook weer zo, als je dan 5 minuten op het veld staat. Is het weer weg? Ja, dan moet dat ook weg zijn. Als het fluitsignaal gegaan is. Want zeg maar even, je hebt het net over die wedstrijd tegen Brazilië in de kwartfinale. Daar werd je geconfronteerd met een blessure van Joris Matthijssen, waardoor André Ooyer... Ja. Nou, ik denk dat dat wel de kracht van die selectie in de ploeg duidelijk maakte. Want André, die jongens werden allemaal voorbereid op dat ze zouden spelen. Iedereen wist wel wat de basis was. En André wist ook, als er een centrale verdediger zou uitvallen, dat hij de eerste aangewezen persoon was om in te vallen. Dus Joris, die twijfelde heel erg tijdens de warming-up. Ik zag dat. Ik ben naar hem toe gegaan. Ik zeg, wat is er? Gaf hij aan. Ik zeg, maar gaat het? Ja, ik weet het niet.
Toen heb ik hem nog even laten gaan. En toen ben ik nog een keer naar hem toe gegaan. Toen zei hij van, ja, ik weet het niet, ik denk het niet. Nou, dan doen we het niet. En toen ben ik gelijk naar André gegaan. Ik zeg, doe een goede warming-up, want je speelt. Verder heb ik ook niks gezegd. Hij wist ook precies wat er van hem verwacht werd. En hoe de situatie voor hem was bij corners en vrije trappen. Dus dat was het voordeel, dat alles duidelijk was voor de spelers. Dus als er eentje niet kon, dan kwam de ander erin. Die wist ook precies wat hij moest doen. Nou is dat niet zo moeilijk hoor. Ik bedoel, dat zou... Nee, hij was natuurlijk ook routinier in dat gezelschap. Ja, je moet ook een beetje geluk hebben. Maar hij heeft natuurlijk een van zijn beste wedstrijden gespeeld. Ja. Ja. Bert, je hebt natuurlijk met al die karakters te maken. Daar zitten ook, en dat calculeer je denk ik in hoor, wat ondeugender jongens bij. Ik wil niet zeggen dat ze via de regenpijp het hotel verlaten, maar die types. Hoe ben je daarmee omgegaan? En wie waren dat misschien wel? Nou, weet je, in dit geval hoe belangrijker een toernooi, hoe groter de sociale controle is. Er was nog niet echt social media toen. Tegenwoordig kan dat niet meer. Er wordt overal gefotografeerd. Maar daar was het bijna onmogelijk. Er komt nog eens bij, dat hotel wat ik jullie heb verteld, dat lag een kwartier lopen van het hotel, lag een Nelson Mandela Square. Dat was een prachtig plein met allemaal restaurantjes en daar gebeurde altijd wat. En daar mochten de jongens heen, maar wel onder begeleiding. Alles moest onder begeleiding, omdat het daar onveilig was in Johannesburg. Er ging bewaking mee dus. Juist. Ja. Dus dat is ook een sociale controle. Dus dat Maakt het wat makkelijker. wil je maakt het zeggen. allemaal makkelijker. Ja. Ja, weet je. En ik heb nooit hoeven te controleren. Hoor. Je zat niet in de lobby van het hotel te kijken, te tellen. Nee. Ik heb het zelf meegemaakt met Barry Hughes. Toen was ik 17 jaar geloof ik bij Go Ahead. Speelde ik bij Go Ahead. En daar waren we op trainingskamp. Ik dacht in voormalige Tsjechoslowakije. En ik zie s'avonds in één keer Hughes op een stoel in de lobby zitten. Hij zegt, er komt niemand langs. En toen zag ik ze langs de regenpijp naar beneden glimmen. Dus ja, het is ook een beetje een sport. En ik snap het ook wel, want ik heb het zelf ook gedaan. Eigenlijk met een teleurstelling uiteindelijk ga je naar huis toe. Ik denk dat het even duurt voordat het besef er komt wat je gepresteerd hebt. Maar er is wel een huldiging met, ik geloof, 1,5 miljoen mensen langs de kant in Amsterdam. Ja. Dan lijkt Bert van Marwijk me een type die daar op voorhand niet zo'n zin in had. Nee, helemaal. Nou, het is nog erger, want na die wedstrijd, ik wist ook niet wat er ging gebeuren. Ik wist alleen dat na de wedstrijd is het in één keer afgelopen. Dus je bent zo lang bij elkaar en je verliest die wedstrijd en je gaat naar huis. Ja, iedereen is klaar. Heel raar gevoel. Ja. Leeg? Is Ook, dat het? ja. En ik weet niet hoeveel besprekingen daar moeten houden van alles en iedereen. En toen zei Hans Jortsma, na de wedstrijd zaten we met z'n allen in een hele grote zaal met de familie erbij te eten. Wilden gaan eten, zegt hij, wil je nog even wat zeggen? Ik zei, nee Hans, ik ga echt niks meer zeggen. Ik heb genoeg gezegd. En ik was ook zo teleurgesteld. Nou, we gingen eten en daarna ging iedereen naar zijn kamer. 2 uur daarna moest je alweer opstaan. Vertrokken naar Amsterdam. 11 uur in het vliegtuig. En in het vliegtuig, iedereen was stil en teleurgesteld. Maar ja, op een gegeven moment, de jongens dronken ook nog een biertje, ik zelf ook. En dan hoorde je al een paar, die werden een klein beetje baldadig. En dan ben je wel zwaar teleurgesteld, maar toen kwamen we aan op Schiphol. En daar hadden ze een heel groot platform gebouwd naast het vliegtuig. Daar moest ik op gaan staan en was een soort van persconferentie. En daar had ik helemaal geen zin in. Maar ja, ik heb het wel moeten doen. Ja. Toen zijn we met de bus naar Huis-ter-Duin gegaan. De hele familie was daar. Daar zouden we 1 nacht blijven. En daarna zou iedereen zijn eigen weg gaan. En toen hadden ze daar in Huis-ter-Duin een feest voor ons georganiseerd. Ja, daar had werkelijk niemand zin in. Maar uiteindelijk, je verveelt jou ook. Je weet niet wat je moet doen. Dus ik denk van, weet je, we lopen er toch maar heen. Dat is een hele grote zaal. Daar is helemaal ingericht. Allemaal artiesten. En uiteindelijk werd dat toch nog redelijk gezellig. De volgende ochtend moesten we al heel vroeg met zo'n Chinook helikopter
naar Den Haag. Daar werd Giovanni van Bronckhorst en ik werden geridderd daar. En van daaruit gingen we naar Amsterdam. En daar had ook helemaal niemand zin in. We moesten ons omkleden. Allemaal een trainingspak aan. En op die boot. De familie in boot erachter. En op een gegeven moment, we zagen bijna niemand. Totdat we de bocht omgingen. En ik heb nog nooit zoiets gezien. Jij zegt, ja, ze zeiden toen 700.000, 800.000 mensen. Maar ik heb gehoord dat er zeker 1 miljoen mensen waren. Ja. Ja. En het is echt, dat heb ik nog nooit meegemaakt. Maar je komt dus ook echt uit die cocon en hebt helemaal niet door misschien wat er Nederland aan de hand is op dat moment. Nee, later hoorde ik van jongens die zeiden van, Nederland is helemaal gek geworden. Je realiseert je niet wat zich hier in Nederland heeft afgespeeld. Hebben jullie daar helemaal nooit weet van gehad? Ja, je krijgt misschien wel iets mee. Als Ja, je natuurlijk, naar de iedereen thuisfront belt maar- naar thuis. Ja, Dus de een wat meer, de ander wat minder. Maar toch, als het je verteld wordt, is anders dan dat je is het ziet. anders dan dat je het ziet. Ja. En dus ja, nee, uiteindelijk werd het toch nog wel gezellig. Daarna moesten we op naar het museumplein. Ook nog een paar mensen. En toen ging, ook een paar 100.000 mensen. En toen ging iedereen naar huis. Ja, en dan kom je thuis en dan zie ik dat de hele straat versierd is. En 2 dagen daarna moest ik in Meersen op de markt. Ja. Dus daar kwamen 7.000 mensen op de markt. De oranje tapijt lag, dat kan ik Ja. me herinneren. Ja. Dat was ook een gigantisch feest. Ja, dan ga je langzamerhand beseffen wat zich allemaal afgespeeld heeft in Nederland. En daar staan je buren dan te zwaaien, bij wijze van spreken. Ja, Dat is ook gek, toch? Ja. Of niet? Ja. ik had het niet eens verwacht van die buren dat die dat deden. En je kaartclub en... Ja. ja. Even één ding, want we zitten nu al bij huldigingen en waar we misschien gemakshalve even aan voorbij zijn gegaan. Maar Arjen Robben, die raakte in de laatste oefenwedstrijd geblesseerd. Heb je toen getwijfeld om hem helemaal thuis te laten? Ja, dat was een hele moeilijke beslissing. Want ik moest toen beslissen of ik een vervanger zou aanwijzen. En Hoeveel tijd heb je daarvoor? soms krijg je maar een paar seconden. In dit geval misschien een paar uur of zo. En er werd gezegd, de diagnose was dat hij zijn hamstring helemaal had afgescheurd. En dat het onmogelijk was dat hij fit zou worden. En toen sprak ik Dick van Toorn. En dat was een fysio met zijn eigen methodes. Die heb ik bij Feyenoord meegemaakt. En die had ook zijn eigen medische apparatuur ontworpen. En die zegt, ik krijg hem wel fit. En toen heb ik een groot risico genomen. Door niemand anders aan te wijzen en op hem te wachten. Ja, en in de finale was hij ook fit. Alleen, daar heb ik het nooit met hem over gehad hoor. Maar zo fit als hij in 2014 was, zo fit was hij denk ik niet in 2010. Nee. En als dat zo is, dan ga ik nog een stap verder. Als hij zo fit was geweest in 2014, dan waren we wereldkampioen geworden. En ik ben helemaal niet zo dat ik dat soort dingen roep, maar daar ben ik echt van overtuigd. Ja, want hoe hoog schaal je een fitte Robben in? Zit hij tegen de Messi's, Ronaldo's aan? Nou, dat wil ik niet zeggen. Maar hij was wel ongelooflijk belangrijk en heel erg goed. Maar dan denk ik terug aan dat moment. En als je goed kijkt naar dat moment, normaal gesproken zet hij 1 stap naar links, dan gaat hij voorbij de keeper. Dan hoeft hij niet eens de bal te schieten, hè? Dan kan hij zo naar binnen lopen. Ja, dat deed hij niet. Dus ja, op de een of andere manier, zoals ik het inschatte, zeg ik, nou, dan had hij hem gemaakt. Ja, want dat was wel een moment in een wedstrijd waarvan je toen misschien dacht, wie nu scoort, die wint. Ja. Maar weet je, en ik heb na het WK had ik een interview met het AD bij mij thuis. We hebben samen de wedstrijd teruggezien. Oh jee. Dat is de enige keer dat ik dat ook gedaan heb. Omdat ik dacht dat het verschil groter was. Ik dacht dat Spanje veel beter was dan wij. En toen ik het terugzag, toen zag ik dat het verschil helemaal niet groot was.
Dus toen werd de teleurstelling groter. En de Telegraaf wilde ook een interview. Maar die wilde dat ik meeging naar Madrid. Om daar met Del Bosque te praten. En Del Bosque, dat was een goede vriend van mij, van John Metgod. Ja. Die hebben samen gespeeld bij Real Madrid. Ik had hem al eens ontmoet. Het is een ontzettend aardige kerel. Dus ik heb in Madrid met hem gesproken. En hij zei oprecht dat hij zo bang was. En dat hij eigenlijk op de bank aan het bidden was dat het penalties werden. Zo bang was hij voor ons. En toen dacht ik van... Goh, toen werd het voor mij alleen maar erger. Of toen dacht ik van ja... Kwam het nog dichterbij. Als dat grote Spanje zo bang voor ons was... Ja. Dan is wordt de teleurstelling alleen maar groter. Dan had hij in de rust even moeten vertellen misschien. Ja. Ja, maar ja, ik zag ook na de wedstrijd dat een aantal spelers van Spanje bij ons de kleedkamer inkwamen. Dat doe je ook niet zomaar. Nee. Vaak ben je boos op elkaar. Zij winnen en wij verliezen. Maar is dat een teken van... Respect, denk ik. Mm. En ook Nadal, die zat daar ook. Dus dat zijn toch wel speciale momenten. Sta je raar te kijken, denk ik. Als je eigen kleedkamer inkomt en dan zitten hier of daar ook... Alleen, ik kon er niet opbrengen om zijn hand te geven op dat moment. Maar ik vond het wel bijzonder. Het was fijn dat je er was, Bert. Ja. En dat je wilde vertellen over al die mooie ervaringen. Graag gedaan. Dit was deze WK-gangers. Op welk platform je ook kijkt. Maar als je hem kan liken of belletjes of duimpjes, doe het vooral. Sterren, we willen alles hebben. Groot dank aan René Bergers. Die eigenlijk 1000 dingen doekje van dit project is. Doet alles. Eén van de 2 Maastrichtenaren die hier overigens naar binnen mogen. De andere is Boudewijn Zenden. Maar die zien we hopelijk binnenkort. Dank allemaal en tot de volgende. Hoi.